is niet bruikbaar. Nee, volgens mij niet. De groep nieuwe Friezen die op zoek is naar werk zullen het doen zien. Allereerst, dat is de bedoeling. En ze zullen uitzieken waar ze goed in binnen. Wat is die talent en wat houdt die Chim? Milad, de apotheker uit Afghanistan, liet zien dat hij heel goed coördineren kan. Ja, wat? Milad, de Nijd, Hiam, Ahmad. Nieuwe Friezen die hier een nieuw bestaan opbouwen. Zij willen graag aan het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg je de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de summer school worden zij kleerstoomd, met hulp van coaches, gastsprekkers en boxers. Zullen ze slagen om werk te komen. De groep is in een kwartskofje al heel hecht met elkaar worden. Ik hebben ze al je oren achtergroen en komen ze uit verschillende culturen. Een van de coaches luidt uit waarom de een wat gauwer hem iepent als de oor. Maar wat ze dealen is dat ze alle jaar nijkommer binnen. Maar ja, hoe lang ben je eigenlijk nijkommer? Vol spanning wacht het de groep op Karam. Hij zal de doensworkshop Jan. Maar zoals wel vaker in het leven rennen de zaken oors deze dag. Wielst ze wachtje wordt de doe-goed-actie van de Vriendenkeer voet weer oppikt. Gaan wij een netwerk maken of een actie doen voor een bejaardentehuis helpen? Wie het bedoelt om te oefenen met weet je goed in binnen en geerwerkje. De kandidaten willen serieus wat dwaan. Maar hoe leuk zou het wezen als we die doe-goed-actie ook echt gaan doen? Dus wat mij betreft gaan we eerst beginnen door gewoon daarover na te denken met z'n allen. En dan verwacht ik Karam wel en dan neemt Karam het vandaar weer over. Kevin is een van de coaches. Nijkommers komen dus net altijd lieke makkelijk om werk. Ik al ieder een grutte vraag. Hij bezucht dat ik vanuit de werkjouwerskant. Ik snap het, koudwatervrees op zich wel. Ik was vroeger ook wel anders georiënteerd tegenover mensen die uit het buitenland kwamen. Dacht ik in het begin ook wel. Waarom? Ik snap het niet. En juist door mijn nieuwsgierigheid ben ik er wel meer mee bezig gegaan. En krijg je beter begrip. Wat snapte je niet dan? Ik snapte niet waarom er zoveel mensen hun eigen land eerst verlaten. Dit was echt toen ik nog echt een stuk jonger was, toen ik nog op de middelbare school zat. Ik van ja, en iedereen heeft een andere cultuur, dat gaat toch niet samen hier? Maar juist toen ik ouder werd, begon ik meer in te zien. Het is alleen maar een verrijking van elkaar. De groep gaat verder met brainstormen over activiteiten die ze ik dwang kennen met de oudere meisken. Hiam, de social worker uit Syrië, denkt aan speeltjes van het onthoud. Active the memory. En niefelje. We have time, all the old people wearing glasses, so I can make this necklace for them. It's really nice, and when the glasses touch it, it's still... Een touwtje. Yeah. En Karam had een ongeluk gehad. Hij kan net komen. Karam heeft een zwaar ongeluk gehad. Dus dus hij ligt in het ziekenhuis. Van hem, hij is wel goed, maar hij heeft 2 ribben gebroken, stuurt hij. Wie? Dus geen dansworkshop vanochtend. Is dat vanochtend gedaan? Ja, onderweg hier naartoe. Oh. Ja, dus even een ander programma dan we dachten. We gaan hiermee verder en dan kunnen we wel met... ik ga even kijken wat we gaan doen. Pieter? Ja, een vraagje. Intussen pakt Milad de doe-goed-actie op. Hij zal in en oor afstemmen met de contactpersoon. Hij is niet bruikbaar. Nee, volgens mij niet. Vind je het ook spannend om te bellen? Nee, man. Het is Later zal de doe-goed-actie ik echt uitvierd worden. Dames en heren, allereerst iets makkelijk. Safir is het nou nog net. Eerst moet alles uitdacht worden. En ze denk ik hoe nu's. Mirjam, daar kan met alles? Jazeker. Oh, oké. Dat is best belangrijk. Wat is het? Is hidden. De groep gaat verder met achterheljen van haar eigen talenten.
scherpzinnig, zijnig. Zinnig, ja. Tot tactvol. Heb je doelen? Ja, Zoals? werk. Werk. School. Nog meer? Ja, werk. Als je school hebt, ook met werk, naast het werk. Ik zie hoe geduldig Kevin maar de Eritrese The Night ondergong is. Mooi. En wat heb je nog meer? Samen werken. Bij The Night zijn het meerdere dingen. Zoals leeftijd inderdaad ook. Nog niet heel lang in Nederland zijn. Maar wel al heel goed in de taal zijn. Dat moeten we haar echt meegeven. Cultuur ook wel. Eritrea is toch echt heel anders dan hier in het Westen en specifiek in Nederland. En wat is het verschil? Ik heb wel een keer een presentatie gehad van een Eritrese man die al 30 jaar in Nederland woont. En die zegt, in Eritrea hebben we niet zelfredzaamheid, maar hebben we samenredzaamheid. Heeft het ook te maken met de politieke situatie in het land en dat ze erg wantrouwend zijn tegenover überhaupt instanties, overheid? Ja. Overheden, instanties van de overheid zijn daar niet echt te vertrouwen. En ze hebben het vaak over de lange arm van Eritrea. De dictator die middels de kerk, omdat heel veel mensen natuurlijk gelovig zijn daar, nog mensen hier naartoe stuurt om via de kerken mensen hier te beïnvloeden. Hiam uit Syrië praat Engels, maar ze schreeuwt Nederlands, zeg ik. Heb je geoefend? Geoefend, practice. Ja, elke dag. Met boeren, met mensen. Ja. En wat is jouw talent? Mijn talent? Ik denk zelfontwikkeling. Ja. En time Management? En deze. Aanpassingsvermogen? En samen werken. Ik zoek naar die 5e. Okay. Heb je al een idee wat het gaat worden? Waar ben je echt goed in? Ik zoek. Volgens mij ook creatief. Creatief? Ik kan niet vinden op de. Oh, die staat er niet tussen? Creatief. Daarom ik heb gekozen, ik heb ervaring met brandweer toen vroeger was. Daarom ik wel gekozen, ik heb ervaring voor die ook. Ik heb al geholpen mensen daar zijn bij Irak. Goran zou hier ik graag bij de brandwacht willen. Hij had ik bij kazernes Delwest. Maar bij provincie bestaat 2 talen. Fries en Nederlands taal. Voor ons de belangrijkste ontwikkeling met de Nederlands taal. Ja. Daarom die man, ik heb gesproken met die man. Die man zegt, ga naar andere plekken, bij bijvoorbeeld grote stad. Daarom taal Nederlands. Want... beter worden. Ja, oké. Ja. Omdat de brandweermensen onderling dan misschien ook veel Fries spreken? Ja, precies. Ja. Zoiets. Lekker. Maak selectie van de 5 dingen die jou het meest belemmert, zeg maar. Wij zijn onder de titel Newcomers. Tot wanneer? Ja, dat is een goede vraag. Ja, wanneer ben je geen nieuwkomer meer? Wanneer ben je geen nieuwkomer? Ik heb een Nederlandse nationaliteit. Ik heb een Nederlands paspoort. Ik heb een idee van Nederland. Maar voor Nederlander ben ik een nieuwkomer. Mijzelf steeds bewijzen. Bewijzen in jouw werk, in jouw omgeving, voor de buren. Ik ben buitenlander. Ik ben dus, ik kan spreken goed Nederlands. Ik kennis, het is ook belemmerend. Altijd moet jezelf... Extra je best doen. Extra je best doen. Wat is je obstakel? Wat zijn de obstakels? Eigenlijk een beetje bureaucratie. Dat is een beetje lastig voor mij. Maar dat geloof ik komt goed. Eigenlijk ik moet een beetje geduld. En voor elke vak of project gewoon eventjes tijd nemen. Wij hebben een goede zin in eigen taal. Druppels maken grote zee. Maar grote zee nooit kan kleine druppels.
Oh ja, mooi karam is alles goed aanroeien. De doensworkshop is letter in de simmer in Helle. Klopt het wat hij zegt, Fatima? Ja. Jullie doen alles samen? Ja, altijd.